Het is die 2 juni, morgen sjoggenweg naar Bient. Jouke Poortman is zo'n een grenscorrectie van 50 meter, de nijste inwoner van de gemeente Heerenveen. En ik een oorvoordeel, hij krijgt zijn post nou aan zijn werk. Simon Fuik die helpt vanwege de mannen van het spannende boek een paar mythes over de rol van regisseurs onderuit. En architect Hans Achterborst, die moest een soort uit eten, maar sleept nou een heel soort grote projecten binnen uit China. En een daarvan die zeggen we nou. Hans, dit is het verhaal in de bossen, hè? Ja, hoe vaak heeft je voor het eten wat om dit binnen te slepen? Nou, honderden keren. Is het echt? Ja. Dat is nou, noodzaak zou je het kunnen noemen, maar dat is de gewoonte in China dat je netjes met opdrachtgever en met relaties uit eten gaat. Dat is leuk. Maar dat is gebeurd, ja. Meer dan 100 keer, zeker. Ja. Nou, wij zullen toen die projecten hebben, maar ik hoe de wijze van handelt daar in China. Het is toch een complex land. Ik een soort hoe maar nou ja, het is slagen, dus dat is wel heel leuk. Absoluut. Ja, we zullen nog hebben over een verhuizing. Want je zult maar mooi maken dat je 4 keer verhuizing maakt, alleen nog je bleef op hetzelfde plakwenning. Nou ja, dat gebeurt nou, want de gemeente Heerenveen heeft er 2 nieuwe inwoners bij en de gemeente Ljouwert is de 2 kwijt. De familie Poortman uit Nes die verhuizen toch een grenscorrectie van 50 meter nou naar Heerenveen. Nou, en je komt hopelijk voor de familie een eind onder tijd dat ze van net Ian te vinden wie, hè? Want dat wie is dat toch, of net Poortman? Dat wie een probleem, ja. Wij winnen tenminste via TomTom helemaal niet meer te vinden. Nee, zullen we het probleem even schetsen? Ik heb hier een iPad van me lezen, met Google Earth, wat ik zei, met de kaarten erop. En dan, misschien kunnen we hem nou even zien, dan zoom ik dan even in op je hoes. Dus dit is, dat grote plak, de bob is grauw. En dan zoom ik even in, en dan zoom ik in op het PM-kanaal, hè? En alles wat boven het PM-kanaal uit is bij de werindeling is naar Ljouwert gang. Behalve... en alles wat eronder is naar Heerenveen. Ja. Nou, dan kom ik heel dichter bij je hoes. Dit is je hoes. Zie je, de ken ik haast net. Dit is het, hè? Ja. Het is echt zin het kanaal hoor. Je zegt de boordjes. Ja. En jou jaren altijd bij Ljouwert. Ja, wij jaren naar de herindeling bij Ljouwert, ja. Dat is er. Nou, ik hoop dat dit een beetje duidelijk is, want dit klopt van tevoren nog net, hè? Nee, daar heb ik direct al bezwier op maken van jongens, dit komt niet goed. Nee. Maar die mensen in de gemeente Baasterheim, die luisteren net nu eens. Of die wonen net nu eens luisteren, ik weet het niet. Nee. Nou, zullen we even zien naar wat er dan gebeurt, maar je hebt een praktische probleem. Dit gebeurde er maar de verkiezings, 2 juli. Joke en Jouke Poortman weien aast in Ljouwert. Na het verpatchen van Boasterhim oer 4 gemeenten. Dat liep het logisch, want Grauw is als takkomstig Ljouwter plak net in Safier voort. Het vreemde is dat ze dochs officieel welkom jitten worden als nieuwe inwoners van de gemeente Heerenveen. Wij hebben stemkaarten gekregen van Heerenveen. Ja, dat vinden we wel wat neuwer natuurlijk. Ja, volgens ons doogt het net, want... Maar nu maar we focussen op mensen in Heerenveen die het net door dus regeren. Nou, dat wie een van de voorbeelden die er gebeurt. Wat gebeurt er nog meer? Onder andere pakketten die via internet besteld worden, die komen net aan. Want het frappante is dat deze dijk die is situeerd in Jensum, of vlakbij Jensum, deel uit de Leperdijk. En dus de postbode die vleent hebben het heen weer. En ja, kan u daar net vinden natuurlijk. Dus ik ga weer om naar de huishender. En wij krijgen het net. Wat een vader werindeling wie je hem gewoon bij Nes. Bij Leperdijk, Nes, ja. altijd te vinden. Ja, alle pakketjes van de vrouw van Zolander kwamen al hier binnen. Alles kan binnen. Ja, zonder probleem. Ja, zonder probleem kwamen alles binnen. Maar wat is de grootste zorg weer natuurlijk, dat weer de hulpdiensten. Ja. Brandweer en in het bijzonder de ambulance, stel je voor dat je hem nodig hebt en die kan u niet vinden. Hè? Dat kan vervelend worden natuurlijk. Dat is toch een absurd verhaal. Dan wil je werindeeld en dan ben je onvindbaar. Ja. Simon, is dat zo? Ja, ik moet er eigenlijk aan denken dat je volgens mij elke keer ook weer met andere belastingen te maken krijgt. Je hebt allerlei belastingen die gemeentegebonden zijn. Voor mij heb je een volkomen wisselend jaarbeeld. Of, ja, misschien wel gunstig. Maar... Ja, maar de officiële overdracht is per 1 januari. Dat kan alleen maar op 1 januari. Ja, oké. Dus alle belastingen zijn ook per 1 januari zijn die geregeld. Dus we hebben nu aan Leeuwarden betaald. Die verzorgt ook alles voor ons. Maar volgend jaar wordt dat Heerenveen. Misschien gaan we enorme fruit.
Dat weet ik niet. Maar dat vinden we eigenlijk ook niet zo belangrijk. En want had je dan Dat, zorgen naar wat er gebeurt en je had dan een paar keer onder de bel lutsen. Zo van jongens, ja, ik jij dan nou kennelijk bij Jervin of bij Leeuwen prima, maar ik ben onvindbaar. Nou, dat Ja. maar, Ja. nou, dan komt er op een gegeven moment de punt, dan krijg je kronen online. Wat Ja. werd die van jou dienen? Ja, na een aantal telefoontjes naar de gemeente Leeuwarden natuurlijk, hebben wij zorgen kenbaar maken. En op een gegeven moment waar ik bij terug de secretaresse van burgemeester Kronen. En die zei, de burgemeester wil bij hem komen, om daarover te praten. Nou, dat is prima. Dus hij had bij ze op een kopje geweest. En hij had de situatie beschouwen. En toen zei hij, ik had altijd het idee, als ik door de tunnel genereert, kom ik in de gemeente Heerenveen. Ja. Maar dat bleek dus net zo te wezen. Er Dus is een hij, lieds dapper familie, de Ja. eerste. Ja, Ja. een soort Asterix-verhaal. Ja. Maar uiteindelijk, na een heel soort argumenten op tafel en over verhaaltjes, weet ik het al wat, toen zei de burgemeester Chinese van, als ik nog een koekje van hem krijg, zal ik het verhoren. En wat heeft hij dan dien? Hij had dus aan zijn gemeente vregen van, vind je met goed als de familie Poortman oergeert naar de gemeente Heerenveen? Toen had hij die vregen van, wil je hem zo haar? Nou ja. Nou, die vinden er natuurlijk heel blij mee. Ja. En daarna moest het naar de kroon. Willem-Alexander, die moest er nog wat toe zeggen. Ja, Willem-Alexander, die moest het ook nog goed vinden. Nou, dan komt het weer om bij de gemeente Leeuwarden. En dan gaat BMW, gaat route die maakt er een voorstel van. En dan komt het eind van de maand, komt het dan in de Rieën. En die zal dan hopelijk mijn hamerslag. Ja. Dus oerdwaan naar Heerenveen. Maar jou binnen dus eigenlijk vermellen terug de ambtelijke moen van een werindeling. Ja. En nou ja, in principe hoe dat net raad te wezen, want dan kun je ze nog altijd een mooie hoes vinden. Maar is dat nou dan voorregeld dat jouw adres oerel bekend is? Want dat weer het probleem. Ja. De politie kon net bij je komen. Nee. Is dat nou regeld dan? Dat heb ik aan de gemeente Leeuwarden vregen van hoe we dat eigenlijk regelen. En dat zijn mij aan het verzwaren dat iedereen weet bij wij. En dat is Leppediek 63 Nes. Nes. Dus Ja. net Grauw of Jensum of Nes. Wakkerum. Iedereen een kaartje Gewoon sturen. Nes. Nes. Ja, dat het voor iedereen Nou, duidelijk is. ik hoop dat al die Ja. pakketjes binnenkomen. Ja, dat moet goed komen. En van Cambuur naar Heerenveen dan, hè? Ja, daar waren Oeh, ja. mensen niet ook al vragen gesteld van, Ja. Henk, is ik naar het voetballen? Ja, ik heb een kaart van Van? Heerenveen. Oh, nou ja. Dat Maar zullen ze, ik draag Cambuur, ik een warm dat zit er dan bij Cambuur net zo slim vinden dat je voor de... Misschien als Oké, nou bedankt in ieder geval voor je verhaal. Ja, En ik hoop dat het al goed is nou. Ja, Ja, aansjoggen wij naar het eerste deel van de kwarte film Rjochtdai. Janneke de Boer die woont met dit verhaal een verfilming inbiedt. En je moet echt even zien, het is heel mooi worden. Ja, Simon, echt heel mooi. Daar wist hij weer om te praten over boeken en misdaad en hoe het politisch werkje en wat er al hier net om klopt. Het is de mannen van het spannende boek. Ja. Heeft er een heel soort mooie naam. Ja, Welke laat ik, bedij op het nachtkastje nou? Nou kijk, op het nachtkastje ligt altijd werk hè, bij een misdaadjournalist. Dus ik wil dit eigenlijk lezen, maar je gaat naar bed en je moet eigenlijk toch weer het echte werk lezen. Dat is ook de spanning bij de maand van het spannende boek. Je associeert het met de fictie, de verzonnen verhalen, de spannende Ja, heerlijk. thrillers. Oh, die heerlijke Maar ja, ik ben Scandinavische natuurlijk. thrillers. Ja, Fantastisch. ik ben het ook helemaal met je eens hoor. Want ik bedoel, ik smul ervan. En als het vakantie is, dan gaat dat nachtkastje leeg en dan komt gelijk dat. En dat is natuurlijk ook machtig mooi om te lezen. Maar als je werk is om de echte misdaad te onderzoeken, dan kriebelt dat natuurlijk toch. Want ja, heel eerlijk, ik heb voor mij nog nooit een regel gelezen in een fictieboek waarvan ik dacht van ja, daarvan weet ik zeker dat het een beetje met de werkelijkheid overeenkomt. Want ik ervaar het toch doorgaans meer dan als goede tijd, slechte tijden dan als Is dat echte zo? misdaad. Ja. Nou, dat ben toch hele goeie Noorse... Ja, ze zijn prachtig natuurlijk goed gezocht. ontworpen naar de werkelijkheid. Maar de manier waarop het gaat, zeker dus de politie-thrillers, hè, waar de politieinspecteurs de hoofdpersoon zijn. Ik zeg altijd, daar komt de waarheid naar ze toe gedreven. In keurige puzzelstukjes en zoveel alleen het puzzeltje nog maar te leggen. Maar het echte politiewerk is natuurlijk precies de andere kant. Zullen we een paar van die vooroordelen dan eens even, of van die mythes dan eens even erbij pakken? Ga je gang. Het is toch vaak een politieagent of een rechercheur die het, een beetje een drankprobleem heeft, sociaal ook net helemaal onpast, wat hoe de grens gaat. En Dat die lijkt- lost dan in zijn eigenlijk jongenslet nog Ja. eventjes een moord op. Ja, en ik sluit niet uit dat een klein percentage van de politie een beetje eraan voldoet. Maar het gros natuurlijk helemaal niet. Integendeel, dat zijn gewoon heel hardwerkende, eigenlijk ook ambtenaren, die vol gaan voor hun werk en die helemaal geen tijd hebben om zich in dat soort romantiek te verliezen. En Helemaal binnen de niet. rechercheurs die het zo oppakken? Want dat denken wij vaak in. Dat is zo'n rechercheur die gaat dan echt in zijn eigen tijd dan vaker nog op Ja, maar weet je, dat is ook eigenlijk nog wel een heel belangrijk onderscheid. Ik weet niet of dat een mythe is die je wilde noemen. Maar
romans gaan altijd over recherche, maar politiewerk is natuurlijk veel breder dan dat. En we denken vaak dat is niet interessant, maar dat is ook hartstikke belangrijk werk. Veel socialer, veel praktischer, veel dagelijkser. Maar de mensen die over onze veiligheid waken, dat zijn natuurlijk niet de speurneuzen die met een dikke sigaar en een jenevertje eindeloos piekeren hoe ze een moord moeten oplossen. Dat is gewoon niet zo. Maar al met al zitten er natuurlijk bij de politie ook hele kleurrijke mensen. En als je een tijd meeloopt, dan kom je vaak ook juist met die kleurrijke mensen, heb je een mooie klik. Dat heb ik ook. Ik heb de laatste jaren in de journalistieke loopbaan krijg je ook langzamerhand steeds meer contact in verschillende disciplines. En juist de politie heeft zich de afgelopen jaren steeds meer opengesteld voor contact met journalisten. Dus ik ken er ook een paar nu echt heel erg goed, heel persoonlijk. Ja, en dan soms denk je wel eens stiekem terug aan van, nou, dan komt er toch een karaktertrekje een klein beetje over met die fictieve mannen en vrouwen. Vooral ook vrouwen uit de verte. Maar door alles heen vind ik eigenlijk wel een kernpunt dat in die fictieve thrillers een bepaald beeld wordt geschetst. En omdat mensen gaan denken dat dat de werkelijkheid is, wordt er vaak toch wel verkeerd aangekeken tegen het echte politiewerk. Ja, maar ik vind dat er vaak toch wat makkelijk wordt gezegd van, zo'n moord, kom op man, die had je toch op kunnen lossen. Een tandje erbij en klaar is, Kees. Waar laat jij je door inspireren? Want wat jij vertelt, ik herken dat ook een klein beetje in de zin van de saaie politieman, daar is niet zoveel over te schrijven. Heb ik niet gezegd. Nee, maar ik denk dat daar minder interessant over te schrijven is. Nou, vind ik juist niet. Misschien ook wel niet. Maar waar laat jij je door inspireren? Nou, ik zeg heel vaak dat de werkelijkheid misschien nog wel veel fascinerender is dan wat er wordt verzonnen. Vaak overstijgt datgene wat echt gebeurt nog je wildste fantasie. En dat geldt dus ook voor het politiewerk daarin. Dat geeft gewoon, als het echt is gebeurd, als iemand echt in zijn kussen ligt te bijten omdat hij hem wil oplossen, is heel wat anders dan met een mooi muziekje en een slow motion iemand weg zien lopen langs een zeedijk. Laten we het nou eventjes dan hoe de youth, het nijs wat de youth is, hoe het hele verhaal nationale politie en een staking. Nou, daar hoef ik net over te lezen. Ik kan mij helemaal niks schelen. Nee, maar dan ga je dus voorbij aan de mensen die dag in dag uit keihard werken voor jou. Ik zou je zeggen, echt, ik ben niet alleen misdaadauteur, ik geef ook boeken uit. En eigenlijk vooral de laatste jaren van politieboeken, zoals dit boek. 100 verhalen van politiemensen, door hen zelf geschreven. Niet rechercheverhaal, maar de keiharde realiteit. Nou, ik dacht vandaag ook toe, van ik blader je daar doorheen. Er zit bijvoorbeeld een verhaal in van een man die wordt gebeld, politieman, wordt gebeld door een oud vrouwtje. En die zegt, ja, ik heb mijn oude buurman al een paar dagen niet gezien. En zoals die man dan beschrijft, hoe hij in de stilte van die woning uiteindelijk die oude man op zijn wc aantreft, heeft zichzelf van het leven beroofd, volledig vergeten door de wereld, behalve die buurvrouw. Dan loopt die man, die doet daar zijn werk, die loopt daar weg en die beschrijft hoe dat nog heel erg lang, dat beeld in zijn hoofd blijft zitten. En denk, ja, dan hebben we het over de nationale politie, we hebben het over stakingen, inkomens, wat dan ook. Mooi. Dat lees je niet in zo'n thriller, maar dat is het echte werk. En niet alleen om daarin ik bedoel, er zit heel veel kant aan, maar ik denk vaak, we moeten ons wel behoeden voor een wereld waarin we steeds vaker worden gestimuleerd door alles. Al die spanning. We willen het liefst een page-turner, omdat we het mooi vinden om die page te turnen. Maar je moet ook af en toe even stilstaan bij het echte werk. Bij deze. En nog één dingetje, want toen ik hierheen reed, heb ik uren dat wil ik heel graag even zeggen, uren aan de telefoon gehangen met allerlei media in Brabant, waar vandaag de discussie is losgebarsten over mogelijk een DNA-verwantschapsonderzoek in de zaak van een serieverkrachter. Heb ik dus heel veel verteld over die andere zaak, Marianne Vaatstra. En daarvan zeg ik heel vaak, de oplossing van Marianne Vaatstra is misschien wel een van de mooiste staaltjes politiewerk van de afgelopen jaren. En dat moet je ook af en toe hardop zeggen. Okay. En dat is anders dan die films, maar dat is fantastisch vakwerk geweest. Dus het is op zo'n dag in deze maand, denk ik ook, laten we niet alleen wegdromen in die waan van die politie-thrillers, maar ook even aan de werkelijkheid. Nou, daar is het goed zijn. Nou, CSI, een mooi voorbeeld van, toch? Ja. Dat is het extra. Bedankt in ieder geval voor die pleidooi eigenlijk, hè? Zo liep het wel. Ja, als je juist de schoen hebben, nou Bient, dan weet je jou het. Je het hebben in Bient de kwarte film Rjochtdai. Een verfilming van een prijswinnende verhaal dat skreun is door Janneke de Boer. Uit Weidem, ook heel spannend trouwens. En de film bestaat uit 3 parten en joen is het tijd voor het eerste deel.
Nee, nee! Roege handen skeren je langs mijn ankels. Ik viel de houten vlier onder mijn trokliedje. Bloed, geraas, mengt mij al griezelige laag. Mijn vingers klam je haar uit alle macht om het meubilair. De squadder kan shit los en de rookstoel te glijden. Maar dan, onverwachte stiepen van een doorpost. Maar alles wat ik in me ha, hoor ik het gezien vast. Hier doe, akelige moffenhoer. Nee, een ielige haan shit mijn kant uit en komt mijn duist op mijn kaak te lanen. Een bietende pine. Ik proef bloed. Mijn vingers taasten naar het schijnde wang. Even weet ik net wat ik ben. Knip mijn eigen dicht een scherp zinneljocht. Ik kieper je tussen de eertijsterstrop en we de meesken gewacht. Ik spot lelijk op als ik het ongeluk van een harketje in oor missteensje. Wat dient er wel net? Dikke gauw val ik weer achteroer. In mijn squat hut om mijn hier. Hardy de hazen stomme trut, raast in. Geef mij dat mes. Deze klets is van mij, biedt Hark een kamerata. Hij loopt mijn holle achteroer. Twee vreemde handen dwingen me steen te bloeien. Het mes is vliemscherp. Maak het dus krossend bloed bij Else woeste haal. En op een groen vallen lokken. Mijn jerms rijtje gevoel is. En mijn tezen worden diezige vladden. Nee, Margje, vjocht ze die je wij. Dit is die laatste kans. Klauw ze de eigen uit de kop. Vol vernaaid vuur skop ik om je heen en mijn nauwe klauwen. Ik raas als een barig en brek los. En ik zet het op een draven. Dieter, ik kom eraan. Waar gaan we heen van Amersma? Nergens. Ik zie je het huisje. Een mofhoer die het achter haar leefde onwol. Morgen om deze tijd zorg jou deel 2 van Rugdij. Ja, de inkt is nog maar krek droeg. Verleden week ondertekende architect Hans Achterbos in China een contract voor zijn tweede grote opdracht. De oplevering van de eerste, een vakantiepark, is krek achter de reg. En toch al voor het dadelijk een dikke binnensleept. Ja. Lokwenske, kan ik wel zeggen. Dankjewel, dankjewel. Ja, Hoe super. is het om weer waarom te wezen in Nederland en toch te genieten van... Fantastisch. Allereerst, wij zijn ongelooflijk trots dat we een nieuw project hebben binnengehaald. En het werkt zo in China dat als je iets bouwt en waarmaakt en vertrouwen opbouwt, dat je dus ook vertrouwen krijgt. En dat hebben we eigenlijk, denk ik, netjes gedaan. Dat was niet een doel op zich, maar is wel mooi meegenomen. En het heeft gewerkt. We hebben gewoon een project opgeleverd van 40 tree top houses met een zwembad, spa en restaurant. En iedereen loopt ermee weg. Zullen we eens even zien? Want we hebben die foto's hebben we om elkaar zetten. Er zijn nog net echt levende beelden van. Nee, zullen we wel makkelijk in China, maar Koen wij het vinden. En dan moet je ook maar even vertellen wat we sjuggen. Wat het is. Hier kijk je naar een drietal type tree top houses. Dat zijn huizen die eigenlijk zich bevinden in de toppen van de bomen. Dit is de entree. Dat is een brug die eigenlijk gaat naar de boomhut, tree top house die daar staat. Een zwembad links en hier zie je de terrassen van het zwembad die ook grenzen aan die woningen. De woninggebruikers kunnen ook natuurlijk gebruik maken van dit fantastische restaurant. En dit is het interieur van het huis. Claudie Jongstra hebben we gevraagd om kunsten te maken voor het interieur. Met name het entreegebied van de woning. Van het zwembad spahuis. En ja, het mooie is dat als je zo'n opdracht gedaan hebt, dan zijn er mensen in China die daar op bezoek komen. En zonder dat ze dat goed kunnen formuleren, want ik versta bijna geen Chinees, een klein beetje inmiddels. Die daar proberen te vertellen hoe trots ze zijn dat ze daar mogen slapen in een heel bijzonder park, wat echt eco is. En ook dat op zich bijzonder. Vrij uniek, denk ik, wel in China. Ja, is het toch wat ik... Het beeld van China wat ik heb, ik weet niet of je het hebt, dat zijn alle hier toch wel flats. Of hele liete huisjes en alles op elkaar. Voor wie is het nou? Voor Dit wie is gaan voor daarin mijn verblijven? opdrachtgever, mijn zoon, die heeft een hotel. En dat hotel, dat breiden wij uit. En dat hotel breiden we uit met huizen. In dit geval dus de tree top houses voor
toch wel de beter bedeelden uit Shanghai, die Ja, eigenlijk precies. nergens terecht kunnen. Want dat is wel het verschil met het beeld wat je hebt. Hè. Je hebt Ja. toch een beetje kleine huisjes en heel veel Ja. op elkaar en heel veel Chinezen. Maar dit is rust en ruimte. En, Dit is de rustruimte, maar ik moet erbij zeggen, we hebben daar wel ook discussie over gevoerd. Want het is een eco-park. Wat is eco? Nou, daar kan ik een heel verhaal over vertellen. Maar we hebben ook gewaakt over de beestjes en de bloemetjes en ook gestreden voor meer duurzaamheid. En we hebben ook warm water zijn we gaan boren en niet zelf hebben we laten doen. En op 3 kilometer diepte gevonden. Er zijn heel veel aspecten die belangrijk zijn geweest. En niet in de laatste plaats ook dat de minder bedeelden hier ook in het ecopark terecht kunnen. Dat is de volgende fase. Dat is ook een fase waar wij bij betrokken worden. En dat is hartstikke Wat mooi. ook die sociale woningbouw daar in die top van die... Nee, dat geen is, sociale dat ken ik woningbouw, maar bouwen met bamboe. Daar hebben wij voorgesteld om daar met bamboe te bouwen. Hier hebben wij met cedar gebouwd. Dat is lokaal, laten we zeggen Chinees cedar. Niet de allerbeste kwaliteit helaas. En ook met verbrand hout. Verbrand hout kennen we uit Japan, waarin huizen die dicht op elkaar zijn gebouwd, worden aangebrand om brandoverslag te voorkomen. Dus die combinatie hebben we hier gemaakt. Voor de volgende fase, dat is niet de opdracht die we net ondertekend hebben, maar in Garden Valley gaan we bouwen met bamboe. En dat is, waarom bamboe? Omdat het goedkoper is. Het is daar voorhanden. Het is 1 groot bamboebos. En dat wordt een nieuwe fase. Daar kun je voor 50, 60 euro straks overnachten. En Zo. de huizen hier zijn het veelvoud daarvan. Nou, dit heeft al hier te krijgen met die frunskip tussen Liaout Ja. en Liang. Hè? Dat is Ja. de stad waar dit gebeurt. Ja. Zullen we even een kaartje van waar het ongeveer is? Hè? Want dat is, ja, ik denk voor de mensen natuurlijk wel handig om even te weten. Dat je dan China, hè? Ja, dit is nou, China. Klopt. Liang. Liang. En dat zit dichtbij nog wel heel drokke steden. Hè? Hoeveel de- mensen wonen daar in die omkrieten? Nou, de omgeving moet je voorstellen, daar kan ongeveer Nederland in liggen. Zo ongeveer 300 kilometer ligt links van Liang Nanjing. Dat is een stad van ongeveer de 20 à 25 miljoen mensen. Ruim 30 miljoen mensen wonen in Shanghai. En ten zuiden van Shanghai ligt Hangzhou, daar wonen 20 miljoen mensen. Zo grofweg afgerond 70 miljoen mensen die eigenlijk de klant zouden kunnen zijn van eigenlijk deze, voor mijn cliënt, voor En deze dat huizen. is mooi, want dat keert Ja. dus nou, omdat je nog voor het eerst eigenlijk voert onder groen hebt, toch? Absoluut. Want dit project het ook weer is de oorzaak dat je nou ook weer een nijlcontract De direct grenzend aan Garden Valley, dat zijn deze plaatjes van, dat hebben we net geopend, grenst Healthy Valley. Daar hebben wij een masterplan voor getekend een paar jaar geleden. Dat is stil komen te liggen, maar toen wij dit project hebben gebouwd, is mijn opdrachtgever daar geweest, wat ik net zei, en is verliefd geworden op ons project en heeft ons gevraagd om in dat gebied tegen een National Forest aan ook hele bijzondere woningen te bouwen, inclusief een museum van bijna 4000 vierkante meter. Ja, een dat beetje als maakt Fries het, Museum ongeveer, hè? Iets lietsel ook. Iets lietser als het Ja. Fries museum, maar wel... Maar dat komt dan even, zei die vrouw die zei van, nou, ik vind dit mooi, bouw Nou maar ja, even. en je ziet in de wereld in het algemeen dat de particulieren steeds meer gaan investeren, ook op dit gebied. Dat de particuliere musea in de wereld ook toenemen. En dit is nou ook zo'n vrouw die vermogend is en die zegt, ik wil een museum niet zozeer voor mijzelf, maar wel voor een collectie stenen die ze heeft. En wat voor stenen dat zijn, gaan we nog ontdekken. Daar ben ik ook wel heel nieuwsgierig naar. Wil ze laten bouwen daar. En wij zijn de vormgevers daarvan. En we zijn nu aan het nadenken. We zijn nog maar net terug natuurlijk uit China. Maar we gaan nu nadenken over hoe bijzonder we dat museum gaan maken. Want Maar zij dat wil... is ook weer een miljoenenproject. Ja, ze willen, het is een eye-catcher. Ja. En we hebben met de vertaler erbij, het gaat over iconen. En wanneer is iets een icoon, daar kun je ook een heel boek van vol schrijven. Daar heb ik ook wel een mening over. Maar zij willen een icoon. En wij gaan niet per se een icoon ontwerpen, wij gaan een heel bijzonder gebouw ontwerpen. En misschien wordt dat een icoon voor het gebied. Kom je dan weer om te vertellen hoe het er vast zit? Heel graag. Want Met we plaatjes. moeten Pieter kunnen afronden, maar je hebt nog zoveel te vertellen. Ik geloof dat je ook nog Ghana, nog Zille Ja. en ik nog in Oorland, Jakarta. Jakarta, En komt het dan Indonesië. voort uit vriendschapsbanden met de stad Leeuwarden? Ja, Maar dus is misschien dat- wel even want tot slot dat zeggen. Ik zou bijna zeggen, van dat krijg je niet zomaar voor elkaar. Als ik in het vliegtuig stap, heb Absoluut ik niet niet, gelijk als je een dat- werk als misdaadjournalist daar. Nee. De vriendschapsband is misschien toch even goed om te Nou, zeggen. ik moet helaas afronden, maar we weten dat Loud heel belangrijk erin is. Hè? Absoluut. We hebben er een heel soort onderzoek gezet. Voorwaarden voor succes geweest. Ja. Oké, nou bedankt voor je verhaal. En er is nog een heel soort hoe te vertellen, maar dat komt nog een keer wel. Heren, dank u wel. Succes alles, maar de dingen die je door, ik hoop dat het spul al heel goed bij te lonen komt. Ja, dit wie bient alweer van nou. Morgen is Wander Blauw hier te gast. Dat is de heegste baas van Zwartgroep Noorderbreedte. Hij neemt afskiën en liet zien jullie nog één keer skiën hoe de toekomst van de Zoenerzwaar. Dat is voor morgen en een mooie hoe verder.